Ja, nu dat de kinderen naar de overkant gegaan zijn, kan ik beginnen om iets te zeggen over de kinderen. Ja. En ze horen het toch niet, maar misschien straks. Maar ik denk de meeste kinderen houden van een snoepje, soms tot het ongenoegen van mama en papa. Ze willen te veel nemen en ze kennen geen maat. Ze geven een glimlach als ze een snoepje ontvangen en soms, vaak misschien, nemen ze zelf het initiatief om hun ouders voor een snoepje te vragen. Nu heel jonge kinderen, ze hebben geen geld om zelf snoepjes te kopen. Maar zij kunnen snoepjes om 2 manieren krijgen. Ze kunnen iets krijgen door iets te doen, om een beloning te verdienen. Speelgoed opruimen misschien, bijvoorbeeld. Er is ook een andere manier om snoepjes gewoon te ontvangen als een cadeau waarvoor ze niets gegeven hebben. Ik wil die vergelijking ook gebruiken voor een geestelijke illustratie. Mensen proberen om God te bereiken op 2 verschillende manieren. Nu, het is wel te verstaan, voordat een mens naar God gaat zoeken, moet God eerst iets in het hart van die mens doen. De schrift is duidelijk, niemand zoekt God vanuit zichzelf. Maar als het zover is, mensen proberen dat te doen. En één groep probeert om goed te zijn en goed te doen, goede werken, braaf te zijn in de hoop dat zij hun hemel kunnen verdienen. En dat zij aan het einde van de rit, dat zij genoeg krediet in hun geestelijke bank hebben, dat het goed zal aflopen. Er is een tweede groep. En ik heb het over iemand die door de verlichting van de Heilige Geest en het werk van God in de ziel van die persoon en die beseft wie de Heer Jezus is en wat hij gedaan heeft in zijn sterven aan het kruis en die geeft zijn of haar leven aan hem. Wel, deze tweede groep aanvaardt gewoon wat God voor hen gedaan heeft. Nu, welke van die 2 groepen is bezig om op de goede manier God te bereiken? Ik hoop dat dat een overbodige vraag is, maar we vinden het antwoord in onze tekst van morgen. Ik lees opnieuw de versen 8 tot en met 10 van Efeze hoofdstuk 2. We lezen daarin Gods woord. Want uit genade bent u zalig geworden, door het geloof. En dat niet uit u, het is de gave van God. Niet uit werken, opdat niemand zou roemen. Want we zijn zijn maaksel, geschapen in Christus Jezus om goede werken te doen, die God van tevoren bereid heeft, opdat we daarin zouden wandelen. Uit genade door het geloof. En door de genade en door het geloof, dat is de titel van de boodschap van morgen. Door de genade, door het geloof. Nu een klein beetje achtergrond hier. Efeze, ja, die stad is nu een ruïne, dus is niet meer echt te bezoeken. Maar de stad in de tijd, het was een belangrijkste havenstad aan de westkust van Klein-Azië, dat wil zeggen huidige Turkije. Die stad werd opgericht rondom het jaar 1000 voor Christus, dus 1000 jaren voordat de Heer Jezus op aarde was. Er was een grote tempel daar van een zekere godin Artemis. En die tempel, gebouwd tussen 560 en 250 voor Christus. Waarom duurde dat zo lang? Wel, zo groot, of was zo groot. Het was een van de 7 wereldwonderen. Artemis was de godin van de jacht en van de maan. Efeze was ook een belangrijke stad voor nijverheid, handel en economie. Het trok veel bezoekers, ofwel vanwege toerisme,
of vanwege industrie en commerce. Het was een van de 5 grootste steden in het Romeinse Rijk in de tijd. Als u nieuwsgierig bent, is Rome, Antiochië, Alexandrië en Korinthe zijn de andere 4. Maar het was een grote stad, een belangrijke stad. Een stad waarin de apostel Paulus 3 jaren lang was. Het was zijn thuisbasis. En dat was echt uitzonderlijk. Uitzonderlijk dat Paulus zo lang in één plaats bleef. Maar hij deed het in Efeze. Daarover lezen wij in Handelingen hoofdstuk 19 en hoofdstuk 20. We gaan dat nu niet opzoeken. De gemeente te Efeze, dat is ontstaan in die tijd. Het was ook een van de gemeentes later aan wie de apostel Johannes een brief schreef. Als wij het laatste Bijbelboek hadden Openbaring, hoofdstuk 2, vers 1 tot en met 7. Gemeente op dat ogenblik met een zwakke punt hadden een eerste liefde verloren. Ondanks de grote prominentie van de stad en het feit dat de apostel Johannes was in die gemeente een tijd en Timotheus was de predikant en natuurlijk Maria, de moeder van Jezus, zou samen met de apostel Johannes ook een tijd in die gemeente geweest zijn. Maar dus er waren mensen die goede invloed konden uitoefenen, maar toch was die gemeente dan de eerste liefde kwijt. Nu deze brief, de brief aan de Efeziërs, die wij open voor ons hebben, werd geschreven rondom het jaar 62 in de 1e eeuw. Het geeft een uitleg van Gods heilsplan. En, dat blijft van toepassing in onze tijd en in elke tijd, in elke eeuw, in elke generatie. De mens heeft de redding nodig. Gods verlossingsplan, dat is om mensen te redden, uit de miserie te brengen. Alle mensen hebben deze boodschap nodig. De wereld is ten diepste nooit veranderd. Ja, ik zeg het vaak, de basisbehoeftes van de mens, lichamelijk en geestelijk, veranderen nooit. Samenleving verandert, middelen van communicatie en cultuur en hoe wij ons aankleden enzovoort. Maar de basisbehoeftes van een mens blijven hetzelfde in alle generaties. Dus deze boodschap die Paulus aan de Efeziërs schreef, zij waren de eerste lezers, dus het werd op hun eerst gericht. Toch is het een boodschap die iedereen nodig heeft. En hij legt het uit hier in deze versen hoe ze tot geloof gekomen zijn. En het eerste wat hij zegt, het is door genade. Door genade, want uit genade bent u zalig geworden. Vers 8. Uit genade of door genade, door genade. Nu, de genade is absoluut noodzakelijk. Waarom? Omdat de mens vanuit zichzelf geestelijk dood is. Door de zonde. Dus de mens heeft nieuw leven nodig, maar die is dood. En Paulus schreef dat ook vroeger in dit hoofdstuk. Als u even met mij in vers 1 gaat bekijken. Lezen we daar in Efeze 2 vers 1. Ook u, Efeziërs, heeft hij met hem levend gemaakt. Ze waren toen levend op dat ogenblik tot geloof gekomen. Maar het was niet altijd zo. Hoe waren ze vroeger? Dat lezen we verder in dat we u die dood was door de overtredingen en de zonde, dat was hun toestand. Verleden tijd, nu zijn ze tot geloof gekomen, maar ze waren dood. Nu, dat gaat om een
een geestelijke waarheid, maar we kunnen een lichamelijke illustratie gebruiken om dit duidelijk te maken. Sommigen onder ons werken of hebben gewerkt onder oudere mensen. Zij het thuis de mensen op te zoeken in de verpleegkunde of in instellingen. En veel van zulke medewerkers vroeger of later, ja, niet zo aangenaam daarover te praten misschien, maar je komt een leek tegen, vroeger of later. Of iemand komt het tegen in een instelling, in een bejaardentehuis. Je brengt het voedsel rond en iemand ligt daar in bed. En de verpleegkundige zegt, ja, eten is klaar. Geen reactie en de persoon is dood nu. Wat betekent dat? Zal die persoon die maaltijd kunnen nemen? Nee. Kan die persoon vanuit zichzelf bewegen? Nee. Kan een duwtje krijgen, nou, dat is niet hetzelfde. Vanuit zichzelf kan die persoon niets doen. Vroeger wel. Vroeger kon die eten, vroeger kon die naar de toilet gaan, vroeger kon die bepaalde dingen doen. Misschien zelfs zich aankleden, afhankelijk van de toestand. Maar dat is niet meer. Iemand die dood is, kan niets doen. Dus hoe kan zo'n leek terug tot leven komen? Wel, ja, we weten, menselijk gezien kan dat niet. Dat kan niet. Niemand kan dat. Niemand kan helpen op dat oom. Een dokter niet, een verpleegkundige, een andere medewerker in die instelling. En zelfs de begrafenisondernemer kan ook niets doen op dat vlak. Ja, die heeft werk, maar op een ander gebied. Dat leek, ja, de ziel is gewoon vertrokken. En wat overblijft, stoffelijke resten, is het geen leven meer in. Hoe kan die terug in leven komen? Wel, het kan. God zou het kunnen doen. En de Heer heeft dat ook soms gedaan, lezen wij in de schrift. Hij heeft mensen terug tot het leven gebracht. Denken wij aan de dochter van Jairus. We denken aan de zoon van de weduwe. Ja, tijdens de begrafenis zelf. Ze brachten die lijk weg en Jezus had zoveel bewogenheid over die weduwe. Ze was haar enig zoon kwijt. En ja, Jezus riep hem terug tot het leven. Misschien de meest bekendste voorbeeld is Lazarus in Johannes hoofdstuk 11. Lazarus kon zichzelf niet opwekken, uit het graf komen. Hij was afhankelijk van de Heere. De Heere sprak, Lazarus, kom naar buiten, en hij deed het. Maar als God het niet doet, gebeurt het niet. Dus genade is absoluut noodzakelijk. Dat is ook een geestelijke waarheid. Ik gebruik lichamelijke illustraties om dat te tonen. Maar het is ook een geestelijke realiteit. Zo schrijft Paulus deze woorden in vers 1. U Efeziërs die dood was door de overtredingen en daarom is genade absoluut noodzakelijk. Mens is totaal onbekwaam om tot het leven terug te keren. Geestelijk onbekwaam om zichzelf te redden. Genade stapt hierin. Genade brengt de oplossing, dat is de vrije en onverdiende gunst van God. Nu, ik heb vaak ook gezegd, er zijn in principe twee soorten van genade. Er is Gods algemene genade tegenover zijn ganse schepping. De wereld die hij geschapen heeft en hij onderhoudt het en hij geeft leven
aan de planten en de bomen en de dieren en de vissen in de zee en de vogels in de lucht enzovoort enzovoort. Maar ook voor de mensen. Hij onderhoudt alle mensen. Wij kregen water om te drinken, ja. Voordeel om zangleiding in de preek te doen, kreeg ik 2 glasjes water. Maar de Heere zorgt voor zijn schepsels en hij geeft die dingen aan alle mensen. Levensonderhoud, voedsel. Niet altijd eerlijk verdeeld, dat weten we. Maar de Heere heeft genoeg voedsel op deze planeet gezet voor, naar schatting, 15 miljard mensen. Dus er is genoeg voedsel op deze planeet om iedereen voeding te geven. Maar door omstandigheden komt het niet altijd op de juiste plaats. Maar dat is Gods algemene genade en de talenten en de gaven die hij geeft aan mensen, ook aan ongelovigen. Er zijn briljante ongelovige muzikanten bijvoorbeeld, briljante ongelovige schrijvers. Briljante gelovige schrijvers en muzikanten ook en andere talenten, maar God geeft zijn algemene genade aan de ganse schepping, maar zijn speciale genade, en het gaat om zijn speciale genade hier, dat is de genade die een mens redt. Enkel een kind van God weet iets daarover. Enkel een kind van God kan iets daarover zeggen. Enkel een kind van God weet iets van die ervaring dat een moment kwam in het leven, hoe dan ook. De dingen zagen ineens anders uit. Vanuit de dood is een nieuw leven op geestelijk gebied. En de Heere Jezus is naar het kruis gegaan om de prijs te betalen voor de zonde van die mensen. Hoe kan een mens dan een christen worden? Wel, niet door de geboorte. Een baby wordt geboren, die wordt niet geboren als een christen. Die is een kind van Adam in het begin. Dat is waarom kinderen opvoeding nodig hebben. Ze leren de gewoontes van de voorvaders van Adam. Opstand tegen God. Je hoeft geen kind leren om sterk te zijn. Ja. Het gebeurt vanzelf. Waarom? Ze zijn kinderen van Adam. En natuurlijk, degenen onder ons die aarders zijn of grootouders, ja, het is uw grootste verlangen dat uw kind of uw kleinkind een kind van de Heere mag worden. Natuurlijk, dat is uw grootste verlangen. Blijf bidden, geef het niet op. Maar door de zonde beginnen wij allemaal als kinderen van Adam. Dood in zonde, zoals de Efeziers. En het is niet door de doop dat we tot geloof komen. Er moet gezegd worden, de doop is gewoon een teken van iets wat al gebeurd is in het leven van een gelovige. Het is de bedoeling dat in zover als we dat kunnen schatten, en dat is moeilijk soms, maar iedereen die we dopen, we moeten redelijk overtuigd zijn eerst dat die persoon wel tot geloof gekomen is. Anders kunnen we niet doorgaan. Denk eens, 2 keer in mijn 13 jaar in deze kerk heb ik tot kandidaten moeten zeggen na een gesprek, ik denk we gaan even wachten. Later was ik wel overtuigd, ja, die persoon is bekeerd en die personen werden later wel gedoopt. Maar zo werkt dat. De doop, dat is voor gelovige mensen, maar de doop brengt je niet tot geloof. Sommigen willen hun hemel verdienen door goede werken, dat kan ook niet. We kunnen God niet afkopen met onze goede werken, onze pogingen om braaf te zijn. We kunnen enkel tot geloof gekomen door Gods genade, geopenbaard in en door de Heere Jezus.
Genade is iets dat sterker is dan barmhartigheid. Gods barmhartigheid, dat is iets prachtigs natuurlijk. Maar genade is nog sterker. Barmhartigheid als het ware toont medelijden en helpt iemand in nood. Maar genade bespaart iemand die wel een straf verdiend heeft. En die persoon wordt vrijgesproken en bevrijd. Hoezo? Omdat de Heere zelf de prijs betaald heeft. Paulus drukt het zo uit in Romeinen 6 vers 23, want het loon van de zonde is de dood, maar de genadegave van God is eeuwig leven door Jezus Christus onze Heere. Hij schrijft in een andere plaats, 2 Korinthe 5 vers 18, dit alles, hij heeft het over de redding, dit is uit God, dit is Gods werk. Het is door genade. Er staat nog iets bij in vers 8. Ook door het geloof. Dus uit genade door het geloof, door genade door het geloof. Wat is geloof? Nu geloof, we kunnen dit op verschillende wijzen opsplitsen. We spreken over het geloof, de waarheid. Dan hebben wij het over het geloof van de kerk in alle eeuwen. En het is hetzelfde geloof. Wat God doorgegeven, het geloof. Samengevat in bepaalde stellingen. En er zijn allerlei geloofsbelijdenissen en catechismussen opgesteld in de loop van de eeuwen om het geloof samen te vatten. Maar als we spreken over een persoonlijk geloof, mijn geloof, dat is wel wat ik persoonlijk geloof. En ik durf hopen voor mezelf en voor alle kinderen Gods en mijn geloof dat het komt wel overeen met het geloof van de kerk in alle eeuwen en tijden. Maar geloof kunnen we ook opsplitsen in 3 elementen. Kennis, overeenstemming en vertrouwen. Kennis is gewoon wat je moet kunnen weten om gered te worden. Besef dat God heilig is, dat hij de zonde wil bestraffen, dat wij staan onder zijn oordeel door onze zonde. En dat de Heere Jezus in de plaats van zondaren gestorven is. En hij roept zondaren, zondige mannen en zondige vrouwen, zondige jongens, zondige meisjes. Hij roept die tot zich, kom tot mij. En al die dingen, en ook de waarschuwing als we dat niet doen, al die dingen, de kennis, dat is niet genoeg om een mens te redden, maar het is toch belangrijk. Een volgende element is overeenstemming of akkoord gaan. Je kunt de waarheid kennen als u christelijk opgevoed was in een redelijk gezonde evangelische gemeente alleszins. Heeft u heel wat kennis verworven in uw jonge jaren, in de zondagsscholen, in de jeugdgroepen. Kinderen van christelijke ouders, vaak kunnen ze al de juiste antwoorden geven als er een Bijbelquiz is of zoiets. Zo gaat iemand die christelijk opgevoed is, heeft dat voordeel, veel kennis. Niet genoeg om een mens te redden, maar het is toch een zegen, het is noodzakelijk. Dan overeenstemming, akkoord zijn en erkenning, ja, dit is de waarheid. Er is een God en hij is heilig en rechtvaardig. Ik ben een zondaar. Jezus Christus, ja, hij is voor zondaren gestorven. Ja, dit klopt, deze boodschap. Akkoord gaan. Mentaal, zeg maar. Hierin. Maar zelfs stap 2 zijn we nog niet gered. Er is nog een stap en dat is echt vertrouwen. Die stap zetten tot de Heere Jezus. Je zonde belijden, de Heere Jezus vragen om in je leven te komen, om je zonden te vergeven.
om je nieuw leven te geven. Pas op dat moment ben je als het ware over de streep, een kind van God. Probeer dat uit te leggen. Stel voor, ik ben even in de war of gedwaald en ik wil de weg weten naar de markt in De Panne. Natuurlijk weet ik waar de markt is hier in De Panne. Maar stel voor, ik moet eerst de informatie hebben. Ik vind iemand op straat. Excuseer meneer, mevrouw, waar is de markt hier in De Panne? En ik kan 1, 2, 3 personen vragen, waar is de weg naar de markt? Ik krijg de informatie. Iemand zal het weten. En als ze allemaal hetzelfde zeggen, ben ik zeker, oh ja, dat zal wel kloppen zeggen. Dus oh ja meneer, je gaat hier langs de Ambachtstraat en rechts in de Kasteelstraat en misschien 200, 300 meter verder, dan ben je op de markt. Dan heb ik de informatie. Tweede stap is, ik moet kiezen om die raad, die informatie te accepteren, als het ware, te aanvaarden. Of ga ik redeneren, oh ja, zijn deze mensen eerlijk? Of willen ze mij betrappen of op een verkeerde spoor zetten, ja? Maar ik kom tot die stap, oké, ik denk, ja, ze vertellen de waarheid, het klopt. Ben ik dan op de markt? Nee, nog niet. Ik sta heel blij in de Ambachtstraat, ja, ik weet waar de markt is, joepie. Ik geloof dat ze mij de waarheid vertellen. Ben ik op de markt? Nee, ik ben niet op de markt. Wat moet ik doen? Wel, stap zetten. In die richting gaan. Je kunt hetzelfde illustreren door als je een trein moet nemen, misschien naar Gent of naar Brussel. Als je daar moet zijn vanwege een afspraak of je werkt daar. Je kunt allerlei informatie vragen. Ja, welke sporen moet ik hebben? Klopt de informatie, maar totdat je echt op de trein stapt, ben je steeds nog niet daar. Pas op het moment als je op de trein komt. Geloof, dat houdt ook vertrouwen in. Geloof is de middel waardoor een mens de genade van God ontvangt. Genade is als het ware de grote zaak, maar hoe ontvangen we dat? Door het geloof. Het is de middel, een kanaal. En er zijn verschillende versen in de Bijbel waar we lezen zinnen zoals de rechtvaardige zal door het geloof of uit het geloof leven. Dat is een citatie uit het Oude Testament, Habakuk 2 vers 4. We lezen het in Romeinen 1 vers 17 wordt het geciteerd, in Galaten 3 vers 11 en in Hebreeën 10 vers 38. Geloof is de middel waardoor een mens Gods genade ontvangt. Nu een woord van waarschuwing, een woord om voorzichtig te zijn. Zorg ervoor dat je de glorie altijd aan God geeft. Paulus, onder de leiding van de Geest, hij voegt nog iets toe naar de woorden door het geloof hier. En dat niet uit u. Wat wil dat zeggen? Wel, hij legt dat ook uit. Het is de gave van geloof is een gave. Je ontvangt het. Het is niet iets wat je uit jezelf creëert, niet iets dat je uit jezelf tot staat. Het is de gave van God. En hij benadrukt dat. Het is niet uit werken en dat is een dubbele waarschuwing. Waarom? Wel, u die een christen bent, ja, als er iemand hier is, u bent nog niet tot geloof gekomen, oké, deze dingen, zij kunnen voor u zijn, maar ze zijn nog niet voor u. Kom tot Jezus Christus en u zult die dingen wel
tot uzelf nemen. Maar voor een christen is een dubbele waarschuwing. Je mag niet roemen in jezelf. Oh ja, ik heb geloof. Kijk naar mij. Hoe schitterend. Dat is het absoluut niet. De Heere God moet al de lof en de eer krijgen. Dat is heel belangrijk. Dat we Hem aanbidden, Hem de lof en eer geven. Een tweede waarschuwing hier. Geloof is geen werk. Het is een gave van God. Je ontvangt het. Je kunt het niet verdienen. Belangrijk. Geloof mag nooit omgevormd worden tot een werk. Nou, soms wordt het evangelie zo uitgelegd. God geeft geloof aan iedereen. Ja, zie wat ze daarmee doen. Resultaat, iemand die tot geloof komt, die wordt gevraagd, wat is het verschil tussen u dan en uw ongelovige buurman? Maar die gaat, ja, ik heb geloofd in Christus. Iets wat hij zelf gedaan heeft. Iets dat hij het zelf verdient. Het komt helemaal verkeerd over. Het is een gave. Nu, ik ga nu niet in op de vraag en uiteindelijk is er geen antwoord wat wij kunnen weten. Ja, waarom geeft God geloof aan sommigen en niet aan anderen? Geloof is voor een stukje ook een mysterie, en ongeloof ook. Er zijn zelfs mensen in deze wereld die grote wonderen, mirakels gezien hebben. Ze zijn niet tot geloof gekomen, ook in de tijd van onze Heer Jezus hier op aarde. Geloof is een gave. Het mag nooit omgevormd worden tot een werk. Het is niet uit werken. Paulus benadrukt dit. En dat is mijn volgende punt, vers 9. Het is niet door werken. Een christen is zeker niet door zijn of haar goede werken gered. Niemand kan de hemel verdienen. Niemand is goed genoeg. Hoezo? Ja, Gods maatstaf, dat is gewoon boven ons hoofd. Wat is zijn maatstaf? Hoe raken we binnen? 100%. Ja. Nu stel voor een kind op school. Moet examens in een aantal vakken hebben. Moet in elke vak, misschien 10 vakken. Om door te gaan tot volgend schooljaar moet je 100% in alle vakken krijgen. Oh ja. Ik denk, geen enkel zou doorgaan. Ja. Zij die echt een genie is, maar ja. Maar moreel, geestelijk, wij zijn zondaren. Wij bereiken die mate nooit vanuit onszelf. Maar dat bewaart ons van arrogantie en hoogmoed. Dat we nooit gaan zeggen, oh, ik heb geloofd. Mijn geloof gebeurt soms bij genezingen. Oké, prachtige dingen als de Heer kiest om iemand te genezen van een zogezegd ongeneeslijke ziekte. Maar we moeten de persoon niet gaan verheerlijken. Oh ja, zijn geloof heeft dat gedaan. Nee, het is de Heer die het gedaan heeft. De Heer. Het is niet mijn geloof die mij gered heeft. Het is door het geloof, dat is het kanaal waardoor Gods genade tot mij komt. Maar het is de Heer die mij gered heeft. Het is niet uit werken. Om rap af te ronden, onze tijd is vrijwel op. Een vierde punt. Nummer 1 was door het genade, 2 door het geloof, 3 niet uit werken, vers 9. En mijn vierde en laatste punt, het is wel met vruchten. En daarmee bedoel ik goede werken. Nu, ik zei net, goede werken brengen ons niet naar de hemel. Dat klopt. Goede werken kunnen ons geen gunst bij God verdienen. Dat is puur genade. Maar, eens tot geloof gekomen, eens een kind van God. Goede werken zijn toch een belangrijk deel van het christelijk geloof. Ze zijn belangrijk voor een rechtvaardig leven.
Christen worden en christen zijn, dat zijn twee dingen, ze verschillen een beetje. Ik gebruik soms het trouwen als een voorbeeld hier. Te gaan trouwen, wat je moet doen, is vrij eenvoudig. Harriet en ik, we zijn 27 jaar geleden getrouwd. We hoefden niet veel voor te doen eigenlijk. We gingen naar het stadhuis in Eeklo, waar we woonden toen. We hadden 2 getuigenissen nodig en we moeten een paar papieren tekenen. Dat was het. Ik denk we waren binnen 25 minuten of zo weer buiten. En het was in gietende regen, dus ja, heel beleefd hield ik Harriet's kleed van de grond. En als we naar de auto, ja, het was gewoon een natte dag, zoals vandaag een beetje, hoewel het was veel erger. Maar mijn punt hier is, om te trouwen is eigenlijk vrij gemakkelijk. Je hoeft niet veel te doen, maar ja, getrouwd zijn. Nou, waarschijnlijk de meeste getrouwde mensen stellen de vraag, na misschien 6 maanden, 2 jaar, wat heb ik nu gedaan? Vraagt een beetje inzet, ga je dat ontdekken. Hè? Getrouwd zijn, liefdevol voor elkaar zijn, een luisterend oor hebben, hoop en steun, enzovoort, enzovoort, enzovoort. Ja, getrouwd zijn, dat hoort bij. Zo is het bij christenen. Christen worden in een zekere zin is gemakkelijk. Door het geloof in Jezus heeft alles gedaan om de redding tot stand te brengen. Maar dan begint een nieuw leven, een nieuwe relatie met God. En, oh ja, de Heer wil dat ik voor Hem ga leven. Niet om mijn hemel te verdienen, ik benadruk het opnieuw. Maar om Hem nu te verheerlijken. Paulus schrijft, want wij zijn zijn maaksel, geschapen in Christus Jezus. Voor wat? Om leuten te hebben? Nee, wel, soms hebben wij dat, maar om goede werken te doen. Die God van tevoren bereid heeft, opdat we daarin zouden wandelen. Dat vinden we terug in andere plaatsen in de schrift. Titus 2 vers 14. Ik citeer gewoon hier. Hij, de Heere Jezus, Hij heeft zichzelf voor ons gegeven, opdat Hij ons zou vrijkopen van alle wetteloosheid en voor zichzelf een eigen volk zou reinigen. Ik pauzeer. Ja, prachtig, prijs de Heer. Maar voor wat? Oh, een volk ijverig in goede werken. Dat zijn hier. Of Hebreeën 13, vers 15 en 16. Schreven aan de Hebreeën schreef, laten we dan altijd door Hem een lofoffer brengen aan God. Welke soort offer? Wat is dat wel? En vergeet het weldoen en het onderlinge hulpbetoon niet. Want aan zulke offers heeft God een welgevallen. En ik sluit af ook met een heel bekend vers. In Jacobus, hoofdstuk 2, vers 26. Want zoals het lichaam zonder geest dood is, zo is ook het geloof zonder de werken dood. Hoezo? Als iemand beweert om christen te zijn en er is geen vrucht, er is niets te zien, geen verandering in het leven, begin je vragen te stellen. Ja, is die persoon echt bekeerd? Als het echt een werk van Gods geest is in de ziel van die, ja, de Heer heeft verwacht vruchten. Daarom schrijft Jacobus zo, het geloof zonder de werken dood. Amen. Laat ons bidden. Vader in de hemel, wij danken u voor dit klein gedeelte van uw woord dat wij geopend hebben. En er zit zoveel waarheid daarin. En Heere, veel om daarover te denken.
Maar Heer, wij danken u voor uw grote genade. Genade waardoor wij gered mogen zijn. Door het geloof, niet uit onszelf. Het is uw gave, Heer. U geeft dat. Heer, is er iemand in ons midden van morgen, een vreemde tegenover uw genade. Heer, raak die persoon aan. Maak deze dag een dag van de redding. Heer, vooral uw kinderen. Heer, vergaat het en ook in andere plaatsen wereldwijd op deze dag. Help ons om u te aanbidden, te loven en te prijzen. Voor uw grote genade. In de Heere Jezus, die onze Heer en Heiland